We vandaag te horen hebben gekregen dat de 5,5% eindelijk terugkomt naar de zorg, daar waar die hoort. Dus ik dank ook echt de minister en de AZV dat ze het aandurven tegen alle stromingen in om toch dit besluit te nemen. Het geld wat hiermee gemoeid is van de bevolking en hoort bij de bevolking en hoort terug in de zorg. In 2020, toen de korting kwam, en dat is al eerder gememoreerd, was er volgens mij niet echt een keuze. We hebben met elkaar allemaal geaccepteerd dat we moesten inleveren. En dat we in een hele moeilijke tijd met elkaar ervoor gezorgd hebben dat we het land hebben kunnen draaien zoals we het uiteindelijk hebben kunnen draaien. En dat is niet alleen de zorg, maar dat is ook de hele industrie, dat is de toeristenbranche. Maar ook gewoon alle andere dingen die door moesten gaan, zoals gewoon water en licht en al dat soort zaken. We hebben met elkaar laten zien dat we een heel veerkrachtig land zijn. En dat we met elkaar een heel veerkrachtig volk zijn. En in het ziekenhuis weet ik één ding zeker, dat daar dag en nacht mensen klaar stonden om, ondanks alles, heel veel mensen zaten thuis, gewoon door te werken. Voor hun was het ook echt heel zuur dat er dus 5,5% van hun salaris werd ingehouden. Bij iedereen gebeurde dat, maar deze mensen moesten nog keihard doorwerken. En in die tijd was er nog minder bekend over het virus en was de spanning wat er eventueel kon gebeuren met jou als mens heel erg groot. Heel veel mensen stonden daar dag en nacht ingepakt in met allerlei maatregelen en maskers en pakjes. En stonden hun leven eigenlijk gewoon op te geven voor andere mensen. Ik ben ook ontzettend blij en dankbaar dat onze mensen, en dat geldt voor het ziekenhuis, maar dat geldt ook voor alle andere organisaties waar ook doorgewerkt is en waar zorg verleend is, dat deze mensen dat hebben gedaan voor ons allen op Aruba. Dus mijn grote dank gaat naar die mensen die, ondanks dat ze hun salaris moesten inleveren, wel gewoon zorg zijn blijven leveren. Dat daarna die 5,5% korting door bleef gaan, was voor heel veel mensen natuurlijk wel een hard gelach. Want het ging over een virus wat de zorg raakte. En er zijn al heel veel redenen voor, die zijn ook voor een deel aangegeven. Maar ik ben heel blij dat dat in ieder geval vandaag weer teruggedraaid wordt. Ik had eigenlijk natuurlijk stiekem gehoopt dat meneer Jacob zou zeggen tot 1 mei 2020. Maar misschien komt dat nog, want we gaan natuurlijk nog onderhandelen. Maar in ieder geval tot 1 mei 2023 is al een hele mooie stap. Het geld dat we er weer bij gaan krijgen, hebben we echt hard nodig. Zoals iedereen weet, en dat voelen we elke dag weer opnieuw als we in de supermarkt staan. Of misschien een biertje kopen op het strand. Of een ticket naar welk land dan ook. Het leven is echt heel duur geworden. En dat merken wij in het ziekenhuis en dat merkt ook mijn collega-organisatie IMSAN. Wij merken dat elke dag als we medicijnen moeten inkopen, gaasjes, nieuwe middelen, alles is duurder geworden. Dus een deel van dat geld hebben we gewoon heel hard nodig om de zorg die iedereen verwacht te kunnen blijven geven. Zonder dat geld kunnen we gewoon minder goede zorg leveren en minder volume aan zorg. Dus dat geld is hartstikke hard nodig. Daarnaast is het ook hard nodig om de salarissen te kunnen opkrikken. Iedereen heeft moeten inleveren, nou, dat kunnen we niet meer herstellen. Maar met het leven wat duurder is geworden, inflatiecorrectie, denk ik dat we dat moeten toevoegen aan het personeel. Dus daar zullen we de komende weken, maanden, ook zeker met de vakbond over gaan praten om te zorgen dat iedereen het juiste krijgt. En dat we ook een interessante organisatie of interessante organisaties in de zorg blijven om de juiste mensen aan te kunnen trekken en mensen te behouden. We hebben hele grote concurrentie in het buitenland, maar ook op het eiland. En willen we de juiste zorg kunnen blijven geven, moeten we aantrekkelijk blijven als werkgever. En daarnaast is het denk ik ontzettend belangrijk dat we onze basis op orde krijgen. Nou, de meerjarenbegroting, de meerjarenplanning qua zorg, daar is over gesproken. We hebben de laatste tijd vanuit het ziekenhuis intensief zijn we gaan samenwerken met het UMC Utrecht. Ik hoop dat we dat ook met deze impuls qua financiën kunnen blijven doen en kunnen uitbreiden. Uiteindelijk is een van mijn dromen om zoveel mogelijk zorg hier op Aruba te houden. Zo min mogelijk zorg naar het buitenland uit te sturen. Want niemand die ziek is wil weg zijn van zijn of haar familie. Dus ik hoop met de kwaliteit, impuls die we kunnen geven door de financiën, dat met de zorg die we hier kunnen houden, naartoe kunnen halen, maar ook door de betere samenwerking tussen IMSAN en het ziekenhuis, dat we uiteindelijk kunnen zorgen voor onze medewerkers en onze bevolking. En dat we hier met elkaar elke dag weer opnieuw staan voor elkaar. Ik wil nogmaals de minister bedanken, de AZV bedanken. Ik wil ook Nederland eigenlijk primair bedanken natuurlijk dat zij ooit Aruba hebben gesteund met de financiën. De 60 miljoen, dat vind ik echt een weeffout, had nooit mogen gebeuren. Dat hebben we ook allemaal, denk ik, vaker gezegd, maar toch wil ik het nog een keer zeggen, dat dat jammer is dat dat erin geslopen is. Dus ik ben heel blij dat het nu terugkomt. We gaan met elkaar een hele goede tijd tegemoet. Wij gaan met elkaar blijven bouwen aan een hele goede zorg voor Aruba, voor onze mensen en voor iedereen die hier op bezoek komt.